We komen nu eigenlijk op het jaarlijks hoogtepunt in de Friese muziekscene. En dat is de uitreiking van het Gouden Zadel. En ik heb hier het juryrapport voor me. Ik heb het zelf nog niet gelezen, want het is een geheim rapport. Wat op het laatste moment in mijn bezit komt. Uitreiking Gouden Zadel Award 2017. De award, het Gouden Zadel, wordt uitgereikt door een geheime vakkundige jury aan iemand, artiest of een organisatie die veel heeft of nog kan betekenen voor de Friese muziek in de breedste zin des woords. En wil hun daarmee eren. Winnaars van de Gouden Zadel waren in het verleden Jacob Haaksma, Iris Kroes, Marius de Boer, Willem Warpiek en Elske de Wal. De jury heeft een aantal genomineerden bekendgemaakt, te weten Jack Pottelneck, Stichting Friesland Pop, Emiel Stoffers van de Hoenekap en Gurbe Douwstra. De winnaar van dit jaar van de Gouden Zadel is een persoon die zeer betrokken is bij de Friese muziek. In 2008 en 2009 deed hij zijn muzikale inspiratie op tijdens een rondreis door Australië en had daar zijn voorbeelden in countrymuziek zoals Johnny Cash. Om vervolgens zelfs een country, blues, rock en punk te mixen. Terugkomend in Nederland werd de band opgericht die nu even een break heeft. Maar hij gaat weer naar Australië voor inspiratie met als doel later beroemd te worden. Althans, dat waren zijn famous last words. We hopen dat deze roeghouwer met hernieuwde arbeidersrock of rouwdouwersmuziek weer terugkomt. De winnaar is... Emiel Stoffers van de Hoenekap. Maar mijn assistenten zullen even wat zeggen. Hij is er niet. Hij is er niet. Dus wij sturen de Gouden Zadel. Ja, een Gouden Zadel gaat per skippie naar Australië. En dan komt er alsnog bij Emiel te landen. Ik ben hier hartstikke. Ik ben een oorlogje makker. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Maar ik ben een